Bij het kuierpaad achter de Oostenstein in Kolmdel binnen waarschuwingsbjodden pleest. De bjodden meidje fietsers en kuierders alert, zodat de kwetsbare beesten veilig oerstekken kunnen. Het begon heel makkelijk, want we zagen overal dode salamanders en kikkers. Ja, hele mooie botjes van de salamander en padden en kikkers. De klassen kregen hulp van het Natuur- en Milieueducatiecentrum, de Kliester, om het probleem onder de aandacht te brengen. De serveersgroep heeft een brief gestuurd naar de wethouder. Maar dat verziek woonden leerlingen bereiken dat er officiële waarschuwingsbjodden komen zoen. Op de brief kwam een positieve reactie. Dat we naar het oude wethuis moesten en dan konden we kijken als het bord kwam en het is uiteindelijk dus wel gekomen. Eind maart 2024 maken Xavier en Chris zelfs al bjodjes. En binnen blieft dat er nou een officiële waarschuwingsboot pleegd is. Heel mooi en we hopen dat er meer komen.